It's Onktime. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Ja mensen, we hebben een talent in Roermond en dat is Sophie. En Sophie heeft een zwemtalent. Zij heeft heel veel medailles gewonnen en zij komt hier aan tafel daar alles over vertellen. En vervolgens gaan we even kort spreken met Enid en Theo, maar we gaan vooral luisteren. Want ze hebben een prachtig nummer gaan ze brengen over de mantelzorg. Een superbelangrijk onderwerp. Het is vanuit het Engels vertaald door Carmen Nazarski. En ik zou zeggen, blijf kijken, want dit wordt heel bijzonder. En dan sluiten we af met niemand minder dan Ben Peters, oftewel Big Benny. Een fenomeen in Limburg die overal in zalen, groot en klein te vinden is, voor jong en oud optreedt. En hij is onderscheiden met de Gouden Narrekap. Welkom bij Midden-Limburg op zondag. Roermond is een supertalentrijke. Sophie Reinders is hier vandaag aangeschoven en ze heeft de afgelopen weekenden een hele rits prijs binnengesleept bij de Limburgse winterkampioenschappen zwemmen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Proficiat. Hoe vaak moeten we je eigenlijk feliciteren? In totaal 11 keer. 11 keer. Dat is ongelooflijk. Ja. Ja, nou kan ik me voorstellen dat je niet gisteren bent begonnen met zwemmen. Kun je daar iets over vertellen? Want hoe oud ben je nu? Ik ben nu 16. Ja. Ik ben begonnen op mijn 5e met het wedstrijd voor mezelf. En is dat dan vroeg of is dat een gebruikelijke leeftijd? Dat is vroeg. Ja. Dat is wel vreugd, echt hè? vroeg. En ze hadden wel zoiets van, die kan dat? Of vond je het Ja, leuk? toen had ik mijn C-diploma, dus toen ben ik automatisch doorgegaan. Sommigen Maar beginnen dan wedstrijd pas met zwemles. Ja, Ja. precies. Die zijn blij dat ze niet verdrinken in het badje. Ja, wie is dat Ja. zo gekomen dan? Ja, dat komt bij de mam. Ja, Die want? heeft mij vanaf echt heel klein, die heeft mij op puppyzwemmen gezet. Ja, En toen ben ik doorgestroomd naar badje 1 en zo ook vroeg klaar. het zwemles. Ja, die ook komen. een recordtempo er doorheen. En dan heb je het idee, en dat vind je dat leuk. En wat spreek je dan aan? Want je hebt natuurlijk verschillende slagen, verschillende afstanden. Wat spreek je het meest aan? Ja, ik denk het met vrienden zwemmen. Gewoon echt plezier wat ze met vrienden hebben tijdens het zwemmen zelf. Want En je tijdens de zit met een wedstrijden. club van wie van? Geen idee. Ik Geen denk idee, maar hoe is toen met zwems? dat met echt Met zwemmen trains? zullen er ongeveer 40, 50 mensen zijn. Oké, en zijn die van die leeftijd of zijn die verschillende leeftijden? Hoe zit dat? Van 50, 60 Maar dat is tot... een vereniging bedoel je? ja. De RZ Roermond. Ja, en dan hebben we een wedstrijdgroep en een Ja. juniorengroep. En die groep van mij zit dan echt tussen de mensen van de 60 Ja. tot brugklas. Dus Ja. Oké. 12, ja. 13. En dan even terug naar de kindertijd. Toen best dan 5 jaar, toen begin staan. Ja. En dat zal wel een van de jongste zijn geweest, of niet? Ja, toen was ik inderdaad een van de Een van jongsten. de jongste. En wie ging dat toen? Ja, op zich wel goed. Ik ben gewoon goed opgevangen in die groep. En toen heb ik meteen een vriendje gemaakt en toen ben ik gewoon gaan zwemmen. En per wanneer ging ze wedstrijden zwemmen? Vanaf 10/6 mocht ze beginnen met wedstrijden. Oké. Dus Dat is toch Op wel mijn nogal 6e. vroeg. Ja. En hoe werkt het dan? Ga je dan eens verschillende onderdelen proberen, technieken? Of zegt de trainer iets? Of heb je zoiets van, nou, ik wil me hierin specialiseren, ik heb een groot voorbeeld. de gyms 4 wedstrijden per jaar die zijn verplicht. En dan moesten we in elke afstand, elke slag zwemmen. En dan met de Limburgse mochten ze zelf kiezen wat ze daar is. Maar ik zwem eigenlijk een beetje alles. Dit Ja. het zin van ja. Ja. Ja, het is echt niet normaal. 2 keer goud, 8 keer zilver, 1 keer brons. Het is een, Dit is een eregalerie. Ja. de metaalhandel start. Het is Ja. echt heel indrukwekkend. En is er een bepaalde afstand waar je je op wilt gespecialiseren? Want ik kan me voorstellen dat je denkt, nou, dit ligt me beter. Of, ja, ik weet het niet. Ja, ik ben me vooral aan het specialiseren op de 50 en de 100 rug. Rugslag, ja. Ja, en de 50 free. Dat is nu er ook bijgekomen. Wat wil het vrije slaag zijn? Borstkrol. Eigenlijk moest ze zelf kiezen welke slag, maar de meisjes zwemmen met borstkrol omdat dat het snelste is. Ja, ik kan het met zijn tempo maken. Ja. Ja, Nou, een tijdje geleden hadden ze dus met het zwemmen hadden ze andere mutsjes, andere brilletjes, andere broekjes, andere dingen in de oren. Hoe kun je daar iets over vertellen? Want ja, de techniek verandert, alle manieren van trainen verandert. Ben je daar al mee bezig? Ja, ik ben zeker op mijn techniek aan het laten. En met wedstrijden heb ik ook 2 badmuts overeen. Dus dan heb ik eerst een badmuts op, dan een duikbrilletje op en dan nog een badmuts op. Voor als er in de aaf zou vallen, dan hebben ze nog een reserve op. Oké. En hebben ze een speciaal wedstrijdbadpak met carbon erin.
wat compressie geven op die been en die boekspieren. En dan ben je nog, ga je nog vloeiender door het water. Ja. Dus ze minder weerstand. Ja. Je hebt ook behoorlijke ambities, want je bent niet het eerste talent wat hier zit, maar je wilt hoog en ver. Hoe zie je de toekomst voor het zwemmen? Nou, ik hoop nog naar het NK te mogen, dus Nederlandse kampioenschappen. Daar heb ik momenteel bonuslimieten voor. Je staat op de reservebank eigenlijk. Ja, als baanvulling, inderdaad. Dat klinkt maar als baanvulling. Ja, dat Wat klinkt. wil dat zeggen? Dat als er bijvoorbeeld maar één persoon in een serie terecht zou komen, dus maar één persoon tegelijkertijd zou zwemmen. En ze hebben nog 8 banen over, zou je daar inwerken dat met een bonuslimiet. Oké. En als ze limiet echt hebben, hebben ze echt de kans dat ze mogen zwemmen. En een bonuslimiet is dat je dan gewoon meedoet en als je de limiet haalt, dan doe je mee voor de prijzen. Begrijp ik dat goed? Nee, als je de bonuslimiet hebt, dan hoeft het niet meteen te betekenen dat je mag zwemmen. Oké. Dus dat is eigenlijk puur alleen als baanvulling als ze nog mensen nodig hebben voor in het water. Oké. Maar in feite heb je dan ook nog kans. En wanneer vinden we die plaats? Wat ze hebben ze nu doen? 19, 20 en 21 december hebben ze nu in Den Haag. En dan rond de zomerperiode weer. Verwijten van talenten dat die heel veel op moeten geven. Ja. Wie zit er bij dich? Wie vaak traint ze? Wat is ze? Ik train 4 keer in de week, waarvan 3 keer in Remun en 1 keer in Eindhoven. En verder doe ik niet echt iets speciaals. Want in Eindhoven is dat een ander bad of heb je dan een andere trainer of allebei? Dat is een 50 meter bad in plaats van een 25 meter bad. Oké, dus hoef je niet te keren eigenlijk. Dan kun je op 50 meter voluit. Ja, het is vooral voor de duur, zeg maar, dat ze een groter uithoudingsvermogen krijgt. Oké. En moest ze ook dan even nog andere trainingen doen? Dus niet in een zwembad, maar ook in de sportschool of zo? Of Nee. dat is niet zo? Nee. Oké. Wat zijn die dromen? Dan naar het NK gaan en dan. Maar ik heb het gevoel dat jouw dromen daar niet stoppen. Ja, eigenlijk wel, want ik had Ja? überhaupt nooit verwacht dat ik naar het NK zou Nee? mogen. Nee. Oké. Dan had ze dit niet meteen voor ogen en ook niet dat dit zou gebeuren. Nee, dit had ik ook niet verwacht. Was ze de enige wat zoveel medailles met de hoes neemt? Ja, van andere teams natuurlijk is er wel nog één mis. Ook de uitsprong? Ja. Want Lynn Peters zie ik staan, die heeft ook nog... Ja, dat is er volgens mij maar een paar. Oh, die heeft er maar een paar. Ja. Oh, oké, jullie gaan ze onderling van, je hebt er maar 3. Dat heeft met een estafette-team gewonnen. En dat Oké. heeft zelf ook nog 1 of 2, volgens mij. En toch een stapje verder, is dat niet een idee? Dat als je het NK dus voor de prijzen dan zou ik meegaat? echt wel veel moeten gaan opgeven. Ook Ja, hun- dat is het. Maar dan moest ze Ja. eigenlijk, we weten allemaal van de zwemsters die heel hoog zijn gekomen. Weer een Kromme Jojo, als ik het goed uitspreek. Ja. Ranomi. Dat was 's morgens voor school zwemmen. Ja. Dat was 's middags na school zwemmen. En vaak nog 's avonds ook nog een keer. En dat is wel een dingetje. Ja, dat is inderdaad een dingetje. Ja, want dan hebben ze ook veel begeleiding nodig, maar dan hebben ze ook sponsors nodig natuurlijk. Dat kunnen ze niet zomaar doen. Nee, ja, er zaten het zelf al een paar sponsors al geregeld, maar verder, dan moet ik echt persoonlijke sponsoren. Dan moet ik een deel van mijn studie ook op gaan geven. Want je hebt het al over studie, je bent 16, dus je staat waarschijnlijk aan het begin van die studie of je bent met je Ja. eerste opleiding bezig. Hoe zie je dat voor ogen? En past daar dat zwemmen ook nog in? Ja, ik begin nu in januari met mijn stages, want ik doe nu een mbo-verpleegkundeopleiding. En dan... En ze werken ook nog bij mij in de Ja, kampeerwinkel. ik ook Ook nog. kampeerwinkel. Ook nog, ja. En dan wil ik gewoon niet kwijt. Ja, maar we Ja. moeten niet een mooi talent tegenhouden. ja, Carmen. maar dat is Dan absoluut moet de waar. kampeerwinkel toch wel wijken. Ja, misschien moeten we hem dan gaan sponsoren. Hè? Nou, fijn dat je het zelf invult. Dat is dan ook Ja. gerecht. Maar Ja. het is de gunst natuurlijk immers wat het aan kan. Want zeggen ze voor dicht dat het er wel in zit om eventueel, als het er helemaal vergeet, om zo weer te komen. Ja, nationale top of verder. Ja, ik denk dat ik dan wel echt heel moet gaan trainen. En dan zou ik eigenlijk nu testen moeten gaan doen of ik zoiets kan komen. Wil je dat? Het hoeft niet van per se. Toen vindt dit Ik vind goed, dit het NK gewoon prima, dadelijk en NK, dan- en dan Ja, van vind je dat al echt een topprestatie. Ja, Geweldig, zeker. Diep fantastisch. respect. Ja. Heel fijn dat je hierover wilde komen vertellen en veel succes. En als je dat NK toch haalt en het gaat goed, kom gerust eens Ja. terug. Zeker. En ik denk dat ze ook al welkom is op het sportgala. Ja, Dus, daar ben ik zeker welkom. Ja, dat bedoel ik. Proficiat. Dankjewel. Dankjewel.
Ja, we gaan zo meteen luisteren naar het mooie nummer You've Got a Friend. En dat is vertaald door Carmen Nazarski. En 2 mensen die dat gaan voor ons brengen zijn Theo en Enid. En die zijn hier in de studio aangeschoven. Welkom mensen. Dank je wel. Het is een heel bijzonder nummer wat ze vertaald heeft. Want waarom en wat is de gelegenheid daarvoor? De gelegenheid was eigenlijk mantelzorg. Ja. Het was een soort manifest. En Carmen die dacht daar laatst aan. En die zei, Enid, kom weer dan niet zingen? Ik ja, wil ik best zingen. Dus mooi. toen zochten we even een gitarist erbij. Eigenlijk bassist. Maar, Ja, jullie zijn een gelegenheidsduo ja. om dit nu samen te brengen. Ja. Ja, je vertelde zojuist, jullie doen dat al vaker samen, zo'n nummer ja, brengen. nou, we kennen elkaar eigenlijk al uit de muziekscène, uit Roggel. Ja. Komen we allebei. En we hebben wel eens vaker samen opgetreden. Meestal gelegenheidsmomenten, niet altijd. Soms bands, hè? Ja. Soms, ja. Ja. Dus, Dit is nou een nummer met een bepaalde tekst. Als we gaan we zo meteen natuurlijk naar luisteren. Wat is de strekking van de vertaling? Waar gaat het over? Het gaat eigenlijk van, ik ben er voor jou eigenlijk. Of, ik ben er voor dich. Ja. Ja. Dat is dat eigenlijk. Ja, want dat is ook de strekking met de mantelzorg. Hè? Ja. Ja. We weten allemaal dat het tegenwoordig echt aan de orde van de dag is. Iedereen is bijna wel een mantelzorger. En sommigen zijn dat kortstondig, sommigen heel langstondig. Sommigen zijn dat een korte periode, maar ook een korte tijdsbestek. En anderen zijn het 24 uur. Mm-hmm. En dat is nogal respectvol om daar een keer een lied voor te mogen maken of te mogen zingen, of niet? Ja, en daarom ga ik toch over in het dialect. Ja, dat mogen. Want Heel het graag. lied is eigenlijk ook in het dialect. Ja. En daarom is het mooi om daar gewoon Nederland in de dagen in november bij stil te staan. Maar nu ook nog eens gewoon, zeker die donkere dagen voor kerst. Ja. Dat vult dan voor, zeker als de dagen korter zijn en de nachten langer, dan kan het voor sommige mensen nog eenzamer voelen eigenlijk. Het zou bijna Absoluut. wel een soort volkslied, Limburgs volkslied voor de mantelzorg kunnen worden. Ja, wie weet. Wim Wit, Gaan we hier ook ja. nog ergens anders mee optreden? Nee, dit is de eerste keer. Ik weet niet wat gaat komen. Nou, mooi. Ja. En wie is het om dat nummer te spelen? Wie? Is het een moeilijk nummer? Is het een makkelijk nummer? Wat, Ja, nou, het is niet heel moeilijk, maar ik moest even mijn gitaarskills weer oppoetsen, omdat ik normaal bas speel. ja. Ja, en nu op de gitaar. Ja. Ja. Nou, we zijn heel benieuwd. Dus ik zou zeggen, want wie heeft het in het Limburgs, het nummer? Ik ben er voor dich. Ik ben er voor dich. We gaan luisteren samen naar het mooie nummer Ik ben er voor dich, gebracht door Theo en Enid en geschreven door Carmen Nazarski. We zijn alleen, verdrietig, en er is niemand om dich heen. En alles wat ze thuis loopt fout. Doet die nergens even toe, laat die gedachten gaan naar mij en alles wat we samen doen. Neem alleen mijn naam en doe weet ik hou ik ben. Ik kom eraan, ik kom naar dich heen. Wil je nou je weer of geen weer? Kom eraan en doe dat jij. En ik ben er, ja, ik ben er voor dich. Het is zo duister en zuur. En de lucht die kijkt zo grauw. En de kooi, die raakt zich tot in die ziel. Oh, dan stond je en raapt zich bijeen. Want du bist niet alleen.
weer aan die deur. Neem alleen mijn naam en doe eens, ik kom eraan, egal hoe ik ben. Ik kom naar dich toe. Een zomerwindje weer of geen weer. Ik kom eraan en doe dat jij. En ik ben er, Het is toch fijn te weten, du bist niet alleen. Als nu zo onverschillig zijn. Over die gallen, die laten vallen. Laat hem eens mooi niet binnen. Laat ik niet kennen. Neem alleen mijn naam. En doe het, egal hoe ik ben. Ik kom eraan. Ik kom naar dich toe. Zomerwindje weer of geen weer. Ik kom eraan en doe dat jij. En ik ben de Ik ben de verdien. Oh, ik ben de verdien. Ja, ik ben de verdien. Het is toch fijn om te weten. Ik ben de verdien. Ik ben de verdien. Wauw. Ja, we kennen hem allemaal. Big Benny, oftewel Ben Peters. En hij is heel erg verrast geworden, want hij heeft ontvangen de Gouden Narrekap. Veel natuurlijk zijn oeuvre, zijn optredens, maar waarschijnlijk ook gewoon voor zijn hartelijkheid, zijn omarming van de lu op de vloer, overal hoe er komt in Limburg en ook nog de boete zelfs. We gaan het hem nu allemaal vragen. Welkom. Dankjewel. Ja. Dat was een verrassing, dat hebben we kunnen zien. Ze stingen ineens bij dicht voor de deur. Ja. Of eigenlijk achterom hoor. Ja, precies. Ja. Ja, ik kwam in de massageavond, Muradin zo in de complot. Dus ik zat in de korte broek en een t-shirtje aan. En dan zingen de mannen 6-7 van het SLV, samenwerking met de Limburgse Barcelona-vereniging. Samen met L1. En die kwamen mij vragen of ik een laureaat wil accepteren. Van de Gouden Narrekap. Ja, dat was voor ons is dat van de artiesten, dat is de hoogste onderscheiding die ze in Limburg kunnen krijgen. Ja, Wat ligt dat eens uit wat het betekent? Nou ja, kijk, ieder jaar roepen ze de Gouden Humorhoed. En één keer in de 3 jaar roepen ze de Gouden Narrekaphoed. En de vorige Gouden Narrekap ontvanger was Frans Teunis. En er zitten mensen wie Thea Marij en Beppe Kraf. Echt legendarische namen. Ja, precies, ja. En heel veel mensen van de Gouden Narrekap, die zijn al vanaf 1964 of 62 doen ze dat. Ja, goed, en er zijn heel veel artiesten natuurlijk, dus er is een hele grote kompoes uit kunnen vissen. En ja, dat ze dan toevallig echt goed vissen, dat was voor mij wel een verrassing. Ja, dat is ook wel heel bijzonder natuurlijk. Ja. Jij gaf zelf ook aan van het is voor mij meer waard dan een koninklijke onderscheiding. 100%, ja. Ja, weet je, kijk, hier zijn er maar één keer in de 3 jaar, maar na 1964 is het allemaal uit, er zijn er maar een paar die het mogen ontvangen. Ja. En dus dat is voor mij was het, een enorme waardering, ja. Wie waren de reacties in die omgeving? Ongelooflijk. En met name ook van de collega-artiesten, dat was toch een gunfactor zelfs. En dat deed wel heel goed, dat ook collega-artiesten zeggen van nou, dit is verdiend. Ja. En dat hadden we ook allemaal bij Frans Teunis gekregen, daar was ook precies hetzelfde voor. Ja, en dan kreeg ze een feestje aangeboden, ja, dan vult dit niks meer in. Dat is heel veel respect voor de Barcelona-vereniging de UL van de binnenstad. Die hadden dit jaar de organisatie. Het is de eerste keer om 3 jaar werd door iemand anders georganiseerd. Frans Teunis moest naar Gent op toe 3 jaar geleden. En ik mocht in mijn eigen stad. En mijn eigen jubileumjaar, 3 keer 11 jaar. Onnegens. Ja, het was, het kind ze werken, kind ze binnen hem liggen. Nee, want het was ik was erbij aanwezig, Ja. ik vond het fantastisch, het was één groot spektakel, Ja. maar voor dich ook emotioneel. Hoor. Ja, weet je, kijk, vandaag is de officiële gedeelte in de orangerie en zo hebben we de feest gehad in de Winterfever Arena.
Maar overdag, ja, dan vult er niets meer in. Dat is waanzinnig. En op een gegeven moment boost er toch spanning op. Een heel andere spanning als je zelfs bij de optredens. Ja, en uiteindelijk op de laatste van de speech, toen wie ik met name mijn vriendin ging bedanken. Dat al 16 jaar met metgiet en mijn geluid uit. En mijn managers en mijn chauffeurs en eigenlijk alles en één. Nee, de kameraad. Ja, is dat ook de kameraad van Door te Schetten Gloeken? Nee, dat is een andere. Dat liet je wel gedaan, joh. Ja. Maar dat is zo in de zeggen, joh. Ja. Ja. Sorry. Heb je ook een begeleidend schrijven gekregen op basis van wat de criteria waren? Of wat heb je... Nee, maar ik ben wel heel fijn metgenomen door een vriend die me van tevoren hebben verteld wie het gaat gebeuren. Nee, ik bedoel waarom dat ze de Gouden Nacht Juryrapport. Ja, ik heb een officiële oorkonde gekregen. Ja. En de twee dingen waar ze met name het belangrijkste was de verbinding tussen jeugd en aard. Ja, dat heb ik wel goed. En dus hebben ze natuurlijk optredens bij bejaardentours en dan hebben ze optredens bij jeugd. Maar tussendoor zit al een heleboel. Dus. Ja. En als ik op, Ja, je hebt natuurlijk een carrière van tientallen jaren intussen, waardoor je inderdaad heel veel generaties, die kennen jou. Het begon met Lurry en daarna zijn er zoveel hits. Riet op de tap, nou hoeven we het allemaal niet te herhalen. Dat zit er allemaal in. 33 jaar, hetzelfde jaar. Ingebeiteld in het collectief bewustzijn van de Roermondenaren en misschien ook wel van alle Limburgers. Ja. Ik weet nog wel het begin, dat was ook wel een ervaring in Remun, waar ze natuurlijk al best wel bekend. Hè? Maar daarna ging ze naar Baarlo. Ja, met eens, maar hier begin was het niet goed. Nee, was niet makkelijk. Nee, het was ook niet goed. Ik bedoel, dat is een leerproces. Ik ben geen zanger, ik ben een entertainer. Ja. En ik entertainde op de verkeerde manier, dus het was vallen en opstaan. Ik weet nog heel goed dat mijn ex-vrouw toen dat liet in een café sting in Oostrum. En de dorst niet te zeggen dat ze mijn vrouw waren. Zo slecht waren het. Ja goed, dan denkt ze, die doet het niet meer. En dan geeft ze weer een keer in Midden-Limburg optreden, krijgt ze weer het succes. En ja, dan geeft ze een leerproces in. En dat, wat heb je dan voornamelijk geleerd? Om dat contact met het publiek aan te gaan, kijk, maar dat doe je dus nu heel erg goed natuurlijk. Ja, ik kwam natuurlijk uit de leerstof van de gebroeders Peters. Vroeger dus met humor de mensen proberen te pakken te creëren, te entertainen. En als ze liedjes gaan zingen, dan is het geen humor, maar dan is het een manier van sfeer brengen. Dat is toch heel anders. Dus dat, in het begin probeerde ik meer optreden door middel van moppen en grollen en grappen de zaak te redden. Maar daar werd ik niet voor geboekt. Ik werd geboekt voor die zaken in de gang te krijgen. En dat is een leerproces. En ik kreeg advies van het publiek, ik kreeg advies van de kasteleins, maar ook heel veel advies van mijn collega-artiesten. Ja, en dan vind je een weg. En op een gegeven moment werd het vallig het minder. En op een gegeven moment vult ze binnen niet meer. En in 33 jaar dan ren ik nog gewoon. Het zijn de hoogtepunten die dit zo... mijn hoogtepunt, toet de Gouden Nacht, was natuurlijk Ahoy. Ja. Jubileum toen. Ja, dat was echt, dat was voor mij toen, maar dat zit nu op de tweede plaats. Nu is de Gouden Nacht, we al heel ver boven gekomen. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Ik kan me nog herinneren, toen wie ik ooit zelf nog eens optrooide als danseres, dat we samen in het bejaardenhoes stingen en toen had ze heel veel optredens. En toen zag ze toen tegen mij, dit werd een duur optreden. Ik zei, Christus dan betaald op Gemelles? Nee, dat niet, zegt er. Maar ze hebben me geknipt. Maar ik moest hier zijn voor mijn moeder om te zingen. Ja, dat hebben ze mijn reviews afgenomen. Dat hebben ze dich ook in reviews. Ja. En dat tekent wel echt. Ja. Dan vind ik altijd voor mij. Naar Gemelles toe, over de autobaan van Box naar Remun. Ja. Moest er moest rijden richting 160. Ja, dat is geen halen. Maar om mam toch nog te kunnen zien en voor mam op te treden, dat is het met dit optreden met goud weer. Ja. En dat vind ik ook wel heel bijzonder en dat tekent zich als persoon. Ja, dank je. Ja. Het blijft nog altijd bij. Ja, mooi verhaal. Iets anders. Bij ons op de omroep zien we af en toe clips voorbij komen en dan zing jij een heel ander repertoire. Ja. Dat is een beetje een crooner repertoire, Sinatra-achtig. Ja. Waar komt dat vandaan? Weet je, het klinkt ontzettend goed. Ja, het ziet er leuk uit. Vanwaar die move? Nou ja, de move van het nummer van Remun, dat is eigenlijk ontstaan met de show Angers. Daar heb ik toen een opname gemaakt. Theatershow, ja. Maar ik heb heel veel rustige nummers, alleen daar werk ik niet voor gevolgd. Ik heb nummers van Witte Rozen en ik heb nummers van de Zwarte Goud, dat zijn dus echt tronentrekkers. Ja. Ja, daar vragen ze, ik ben niet veel in de feesten, dus dat zijn wel nummers die in een repertoire zitten, maar die ik live nooit... Zou je dat meer willen doen? Nee. Nee? Nee, ik werd ook gevraagd om op begrafenissen die liedjes te zingen, maar dat kon ik zelf helemaal kapot aan. Dan kreeg ik niet de voldoening. En ik snap dat die mensen dat willen, maar dan draai maar de cd maar.
Ja. Ik neem dat ook met een hoes, dus dat moet ik niet willen. Ja. Is te dichtbij, zeg maar dan. Hè? Ja. Een feest is toch een andere happening, Ja, natuurlijk. absoluut, ja. Ja. En dan heb ze ook een hele bijzondere band met die dochter. Ja. Wie was daar de reactie? Ja, weet je, mijn dochter zijn 2 handen bij in de boek. En vanavond het begin is dat met mijn carrière, als ik de carrière überhaupt mocht nemen. Maar Absoluut. met optreden met ook gelopen. En dus het staat er wel het boven. Dat ik van ja, papduit vind ik prima. Dus, maar ik denk dat het wel stiekem heel trots is. Dat weet ik wel zeker. Alleen, we hebben het er nooit over. Dat is, Ja. hij doet zijn dingen en ik doe mijn ding. En ik heb wel heel duidelijk in mijn speech gezegd van boete met optredens, maar één ding belangrijk. Dat is mijn dochter met de romanen en de 2 kleinkinderen. Want dat is dan de andere kant van de medaille. Ja. Absoluut. Ja. Ja. Want je leeft natuurlijk voort door al die optredens die toch voor heel veel mensen legendarisch zijn in de muziek, maar ook via je kinderen. Ja, absoluut. Ja, dat is ook zo, ja. Nu hebben ze dit bereikt. Wat zijn nog 10 druimen? In mijn dromen zijn ik allemaal uitgekomen. Weet je, ja, standaard zult iedereen zeggen, blijf gelukkig en gezond, maar dat zit iedereen in de droom, denk ik. Ja. En wie lang gaat ze door, volgens ook wel eens. Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat veel mogen optreden onder de gratie van het publiek. En als het publiek die meug is, dan prikken die door de ballon neer en dan best klaar. Dus ik kan wel hopen dat ik heel lang door wil gaan, maar daarvoor moesten we wel optredens krijgen. Ja, absoluut. Ja. En dan zit dat dan zo ook afgelopen weekend weer met de toppers. Ja. Dat is ook fantastisch om mee te mogen maken. Ja, dan heel andere, veel mensen waren er naartoe gekomen die wat dat niet wisten. Die dachten van, oh, die gaan nou eigen liedjes zingen. Ja, die waren wel verrast, joh. Ja. Nou, een hele lekkere sfeer, joh. Ja, prachtig. Ja. Schoon. Dank u. Nou, van harte gefeliciteerd. Dank je wel. Dat hebben ze dik verdiend. Dank u. En voor wensen dich nog heel veel succes. Dank je wel voor die komst in de studio. Heel graag gedaan. Dank u wel. Dit was Midden-Limburg op zondag. We hopen dat u genoten heeft van alles wat u hier in de studio heeft mogen zien. Het zijn donkere dagen. Denk daaraan. Denk aan de buurvrouw. Denk aan de overbuurman die misschien alleen is op deze dagen. En wij hopen dat wij een klein lichtpuntje hebben kunnen geven met onze uitzending. Wij denken aan jullie. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Euro PC Roermond.